Harry, succes. Ja, wat zal ik nu nog zeggen? Helemaal plat. Ik ga geen gedicht doen in het Neder-Saksisch Denters. Maar het is wel streekgebonden. Ik woon op de Veluwe in de bossen van Bennekom. En dat hoort bij de gemeente Ede. En Ede noemt zichzelf de Food City, de World Food City. Ja, het Engels dringt zich nogal op. Van de tuin van Ede tot het puin van Ede. One line of three. En het gedicht heet Food. World Food City Ede. Frietje, oorlog, kroket, chasse, ziggy, eierbal, aardolie, bami, schijf, broodje, bal, kaas, souffletje, cito, mickey, klefje, burger, zachtleren, pizza, beren, lul, satéetje, kipkoortje, Mexicaantje, smulrolletje, hete hond, hapstaafje. Food. Food komt uit de fabriek. Food is een product. Food is het braaksel van machines. Ik wil het hier hebben over voedsel. Voedsel dat groeit. Voedsel dat we bakken, braden, koken en eten. Laten we koken, laten we dichten. Kookdichten, dichtkoken. Neem 500 gram idee. 200 gram indrukken. Een onsje taal. Een scheutje emotie. Een drupje diepte. En meng het met zoet en zuur. Kneed het tot beelden, marineer de zinnen, drapeer wat kruiden, glaceer het couplet en serveer het met liefde. Om voedsel te kunnen eren, moeten smaken musiceren. Dank je. Bravo. Dank je wel, Harry.